Op het voortzet speciaal onderwijs vinden zo de zwaai-indrachten binnen de lokaal joert leeg. De leerling haar vrij kregen. De directeur had grote zwaarden over de vernomen bezuinigings van 300 miljoen euro. Ja, wij hebben met gedrags- en of psychiatrische stoornis op scholen. En die ben ik in het regulier onderwijs met een rugzakje. Die band heeft vaak structuur nodig. Die hebben houvast nodig. Die hebben duidelijkheid nodig. Die kunnen wij met deze speciale zorg goed ja. En dat willen we volhouden. Dat moeten die band net missen. En dat is in het reguliere onderwijs ik zo. Die willen ik steen voor deze band met deze noodzaak. En die willen ze zo goed mogelijk begeleiden. Dat willen we samen in het onderwijs en in het totale onderwijs maar we dat overeind houden. Dus die 300 miljoen, die moeten we net schrappen, die moet er eigenlijk bij. Er wordt nou lesjoen om lietse groepen van heeguut zien ben. En Grutter ken ons net, vinden ze. Heel veel van onze leerlingen had toch wel individuele aandacht nodig, individuele instructie. En zodra deze band mij zij tegelijk aan tafel zet en moeilijke dingen van ze vragen, dan blokkeert het vaak toch wel bij een aantal. En ja, dat had dan toch wel gevolgen voor die band. Wat voor gevolgen? Dat ze toch minder leren kennen. En dat is vaak zoals dat die band minder goed uit hun woorden komen kennen. Dat er frustreerd rijdt. Je werd er nog wel eens een uitspatting plak vinden kan. Er zijn natuurlijk in de politiek wel woordenkeuzes te maken. En we hopen dat de politiek daarvan te overtuigen. Dat op onderwijs dit net terug in moeten. We staan als Nederland voor goed onderwijs. We willen in de top 5 van onderwijs te landen komen in de wereld. Nou, leven we dat niet zien, leven we dat niet doen. Maar leven we worden politieke keuzes maken. En ik hoop dat de politiek daar vandaag gevoelig voor is. Het is maar de vraag of de acties wat uitheljen zullen. Maar ze kind ik net over haar kant gaan litten. En dus is het vol goede moed de bus in op naar Nieuwegein, vlakbij Utrecht. Dat vanuit het hele land mensen uit het onderwijs bij kan komen. Omdat er duizenden banen alleen nogal in het noorden op het spel staan. Maar vooral ik om op te komen van goed onderwijs.